Ja, als je nou denkt over Ajax en over Feyenoord. Hè? En je denkt bijvoorbeeld 2-3 jaar geleden. Toen was het toch onmogelijk voor Feyenoord om maar in de buurt te komen van Ajax. Daar dacht je niet eens aan. Je dacht alleen maar, nou, de komende 15, 20 jaar komt Feyenoord niet in de buurt. En wat blijkt nu? Wat zien we nu bij Ajax? Die geven hun één positie, geven ze zomaar weg. In no time. Binnen één jaar zijn ze helemaal nergens meer. En die daar in Amsterdam, paniek nu, die stapelen ook fout op fout op fout. Ja, en dat begon al natuurlijk met Schreuder en daarna met Heitinga en daarna met rare aankopen. En daarna ging het dus al snel fout met de zoektocht naar de technisch directeur. Ja, die Julian Ward, ken je dat herinneren? Die gozer van Liverpool. Ja, die zou het worden. Dat was een goeie geweest. Maar nee, dat ging niet door, want die moesten ze dan weer te veel betalen. Ja, dus we... Goedkoop, hè? Zeggen ze duurkoop, nou in dit geval miskoop. En toen gingen ze dus door naar die Mislintat. Ja, en wat zien we nou met die Mislintat? Die bakte dus helemaal niks van. Twee aankopen pas, ja. En hoeveel spelers zijn er al weg? En niet de minste, Timber en die Tadic en die Bassie, allemaal weg. En die Tadic, die zag die ellende al aankomen en die dacht bij zichzelf... Ik ga er gauw vandoor. Ja, en nu begint die Berghuis, die begint ook wel te piepen. Kan je nagaan dat spelers al twijfelen aan de leiding van Ajax. En dat gewoon publiekelijk zeggen, dat kan toch helemaal niet meer. Dat Ajax, het is zo verschrikkelijk downhill aan het gaan. Dat is belachelijk gewoon. Ja, en ik als bij Feyenoord hart. En ik denk alleen maar bij mezelf, ja... Ja, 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 ja. En dat is, ja. En ook nog even over Ajax gesproken. Hoe kan het nou dat als de aanhang van Ajax zegt, wij willen die Wesley Sneijder niet meer zien. Weet je nog, die ging toen lachen bij die bekerwedstrijd. Ze zouden Ajax eventjes even aanpakken. En toen, toen waren ze al boos, toen ging je nog even een liedje zingen en de boel uitdagen. En toen zeiden ze, we willen hem nooit meer zien. En wat doet de Ajax-leiding dan? Hé, hey, we gaan een leuk in gesprek met Wesley Sneijder. Hoe kun je nou zo omgaan met je eigen aanhang? Die geeft aan dat ze dat helemaal niet meer willen. Dan moet je daar dus niet... Dat is geen respect voor je fans. Dat, nou ja, goed, dat is Ajax. Zij moet het zelf maar uitzoeken. En Feyenoord, die gaat geweldig. Heb je die sfeer gezien in de Kuip? Geweldig toch? Tegen dat Benfica, ja! Die gaan helemaal... Die gaan top. En weet je hoe dat komt? Ajax die had Overmars in Den Haag. En wie hebben ze nu bij Feyenoord? Daar hebben ze Te Kloeze en Arne Slot. Ja, die hebben zij. Dat zijn de nieuwe Overmars in Den Haag. Die werken goed samen. Die zijn slim bezig. Die kopen goed in. Die maken Feyenoord alsmaar sterker. Hé, hey, ja. Rotterdam jongens. Hé, hey, maak je op. Voor een heel goed seizoen.